Hollands Next Topmodel 2016 is... Anke Marije. Anke Marije, Hollands Next Topmodel. Wie is de toch toen de manlijn om begonnen wist? Nee, helemaal niet. Ik hier zonder ervaring ben ik daar leuk instapt en ik denk, nou ja, we zullen even zien wat het wordt. En dan denk je, het is echt gewoon letterlijk, en ik heb het echt nooit verwacht. Echt nooit. Die vriendinnen, daar praat me krijg mij, die zijn wie altijd al een modeltje. Daar gaat er altijd al in zitten. Wie dat zijn? Ja, dat zijn ze. Hè? Nou ja, ik ben vanuit mijn 16 en dan woon ik en scout geweest. Steeds dat we daar verder in mei gaan, dan rond het uiteindelijk altijd op niks uit. Dus ja, het wie misschien wel wat onwezig, maar het is nooit echt zak aan de Gino staan. Al die bureaus die hebben mij toen mist, die dachten van nou, weet hem toch net en dan toch hier. Toch maar verpleegkunde. Ja, verpleegkunde, dat is iets wat ik altijd al graag doen wil. En dat is iets wat ik zeker doen gaan. Maar wanneer, dat werd nou nog even de vraag. Ja, want ik kan me zo voorstellen, als ik kijk wat er al je voor die nou te wachten staat. Kun je dat zelf eens beschrijven, wat er al je voor die nou te wachten staat? Wat mij gewoon te wachten staat is echt een achtbaan. Ik zal nou haast heel veel media-aandacht krijgen waarin dat ik vertellen mij wat ik beleefd heb en wat ik daarvan vond. En dus ik denk dat dat allereerst mee aankomt en daarna dat het algemeen een beetje zak is en iedereen had me gefeliciteerd. Nou, dan zal het wat rustiger worden en echt de planning zal aankomen. En wat had je nou echt concreet woon bij deze prijs? Ik heb won een contractenwaarde van €50.000 bij het modellenbureau Touché. Ik heb een auto won, ik heb een bed won en een eigen parfum, kan die nog vergeten. Ja. Dat is nogal wat, hè? Ja, zeker. Dat is een heel prettig. Hij had eigenlijk net het gevoel van, ga ik dat nou won? Ga ik dat echt verzinnen? Dat ik dat al krijg, hè? Hier is het, doet de jongen zo verronden, stier steeds voor in die peilings. Wie is het op een gegeven moment wel wist van dit komt wel goed? Of wie dan nog wel een beetje die spanning? Nou, ik hier wel echt op een gegeven moment zoiets van, ja, dit kan net meer misgaan. Dus nee, daaronder week op zich ik nog wel vrij rustig. Ja. En nou, uitverlenen in Amerika, daar zei dus deze week er al, Doutzen is een voorbeeld voor mij, de zoek wel een shoot, maar het dwanwollen. Is dat echt nou het paard dat er een beetje volging gaat? Ja, Doutzen stond natuurlijk helemaal onder de top. En ik zit eigenlijk nog helemaal onderaan. Maar Doutzen had het ook zoen, dat ken het hoor. Ja, maar ja, dat zelf vanzelf, misschien zei het wel wat, dat wist ik net. Maar ik maak nou echt om in wij beginnen te timmeren. En voor ik op Doutzen gericht ben, dan ben ik nog wel even onderwijs. Ja? Je bent er geen woorden van, jong. Dan kiest alleen maar heel trots wezen. Dan rist al eigenlijk al maanden erin te stralen. En het komt ook hoe ze deels het wordt, de media, de kranten, de Jim. Ze is, dan kiest toch maar heel trots wezen. Je negatief wordt, de Eltsenien is zo positief, ook om dat Friese karakter dat ze zo bot uitstralen. Ja, nou dat is ik zo. En dat vind ik knap hoe ze dat zo gewoon beter houdt. Gewoon tot maar te wezen dat ze is. En hoe ze dat had, ik weet het net. Dat wie heel mooi om te zien, om dat gade te slaan. Ja. Wat hij hem de oren man on haar schoen, hoe had ze haar ontwikkeld in het programma? Want ja, het is nogal wat er al hier op je aankomt. Ja, nou, ik weet niet dat we daar wel ons schoen haar zien. En dat is denk ik het mooie, ze is mooi zichzelf blijven. En dat is het mooie aan haar. En dat is ook echt zo bleun, ondanks inderdaad al die media-aandachten, al die live televisieshows, al die shoots net te veerten. Ja, dat is dat. En dat kan ik al je zien, ze is mooi zichzelf. En dan best op zijn mooist. Wat had het voor je budget in de oren, man? Nou, het had dus tijd en energiekosten, maar leuke energie. Maar wij, zoals het Hendrik zei, wij konden eigenlijk ook alleen maar van een afstand bezien. Wij wisten eigenlijk heel tijd niks. Wij wisten niet waar ze heen en weer, wisten niet wat voor opdrachten. Dat wisten ze zelf eigenlijk ook heel tijd al net. Soms dat haar grote frustratie.
Dus ja, dat was ze dan graag zo puur mogelijk zien. Dus ja, nee, we had ik altijd maar van achter de televisie bezien en als ze dan weer thuis kwamen, dan wie ze wel kapot. Moesten echt opladen en nou, wie het heerlijk om haar te vertroetelen, maar warm bed en ja, even tijd van koffie en uitsliepen en ja, dan moest ze echt rust hebben. Ja, en net als weten, ze vond het altijd mooi om weer rond te komen in Friesland. Ja, Dat vond ze prachtig. ja. En dat wie voor hem dan ook wel mooi, denk ik. Dat ze ja, gewoon even rondkomen koeren bij de rest, bij hem. Dat ze meerdere keren zijn, want het is nog wel mooi, wat heerlijk om wel lekker thuis te komen. Ja, En dus gewoon thuiswezen. En, ja, dat vond ik... Wordt dat dan als wel wat? Want ja, daar lijkt een dik modellencontract, een parfum. Ja, ze gaat nou echt naar mijn meidje, stappen zetten. Wij kennen dat wereldje net en zij kennen het wereldje ook net. Wie zult al je beleven? Dus wie mag dat misschien hoe het komt. Maar het komt ver door. Dit is in elk geval al heel mooi, hè? ja, jongen, ja. Ze zijn al heel welwillend en goedwillend om het akkemarij aan te maar hij squal en zei ik, nee, wat naar de Sinte meidsen, hoe kunnen we het oplossen? En dat is hartstikke mooi. Ja. Ik voor hem wordt het een spannende tier, denk ik. Ja, nou ja, dat is dan wel wat Hendrik zei. Wij weten net wat er nou op ons paard komt. Gaan ze ons bellen of... Wij zetten de hekken goed terecht op een daan. ja. De gardinen terecht. Ja, want ja, de keer wel eens even een televisieploeg, denk ik, op de pleet staan de komende weken. Ja, wie was hij dan? Ik weet het niet. Je hebt er al bij, hè? Waarschijnlijk. Wie zal het zijn? Geniet je ervan, succes. Ja, wie zal het proberen.